Geweldig. Zo. Yes. Leuke just naar een nieuwe vlog. Twee dagen niet zei ik dat ik elke dag een video opneem hoor. Nou ja. Ja. Zo elke dag een vlog maak je dat, ja, dan moet je wel wat materiaal hebben om die vlog te maken vanzelfs. Hè? Je moet er steeds maar wat te doen houden. Dat is het idee van vloggen is een soort van videodagboek. En daar staan Shinlist was dorst, zeg het maar. Maar ik ga eigenlijk mijn bedenkingen zo over. Nou, volgens mij wordt het videobloggen dus helemaal niks. Want ik bedoel, ik kan nu dus niet de zin die ik hiervoor heb gezegd weghalen. Zoals bij typen bijvoorbeeld wel kan. En dan zou je in principe dus eerst al iets moeten opschrijven en daarna in moeten spreken. Ja, de videoblog, ik weet het niet. Ja, dan, ja. Wat is er? Oh, die poes had ik kort, jongens. Die een poeskeren. Die wien, hè, die maakt het nou goed zo kort. Ik kreeg echt, wat wie dat? Oh nee, ze krijgt dan naar de Jumbo daar. Ah! Ah! Oh, wat een wienek, joh. Wat een wien. Oh, een koude hol, hé. Geweldig. Zo, hé. Tegen Jantje, dat is weer een kaartboot, ja, hé. Die wien die stiet weer vol op het gezicht. Heerlijk. De handtekening. Ja, vind je het mooi? Ja, zeker. Jort komt er ook bij. Ja? Ja, Jort. Hey. Is het trouwe kijkers? Of, Zeker. Ja, trouwe kijkers, zeker, ja. Even kijken, een handtekening. Zou ik met één hand kunnen denken? Ja, natuurlijk, dat doe ik maar ook met één hand. Ik doe altijd gewoon zo. Oh, Jort, hij werkt niet eens. Nee. Dus net ging wel beter, geloof ik. Hans en Jort uit Sneek. Ja. Hans en Jort uit Sneek. Ja. En wat is er vandaag te doen in Leeuwarden dan? Shoppen. Ja, shoppen? Ja? Ja. Wat gekocht of? Ja, nieuw broek. Nieuw broek? Sure? Ja. Chris. En wat heb je die gekocht? Sting. Oh, bij de Sting, oké. Ja. Nou, je mag nog wel een mooie handtekening voor zelfs, hè? Ja, zeker. Ja, zet de machine dan. Zit er nog op of niet? Ja. Must zijn machine, jong. Ongelooflijk, hé. Ja. Nou, die hand was nooit een wasje, hè? Ja, nee, zeker niet. Dat werd heel douchen. Nou ja, dat zal dan wel lekker beginnen te roepen, denk ik. I smell human. Ik ga even om naar het kantoor, want Bart die wil morgen, op de laatste winterdag, moet er nog een woord ijsfeest horen. Zo. Nou, een glühweintje erbij, hier is er een flesje in. Zwieren en zwaaien. Wat is een goede ijsbaan? Misschien ben maar winnen. Ja, ik wil eigenlijk net op een ijsbaan, weet je wel? Ik wil op natuurijs. Nou, sites. In ieder geval natuurijs. Party op die. Lekker brak en dwak. Vond je het een leuk filmpje? Doe een toe omheen. Was meer zijn van de Friese vlogger? Abonneer je dan. Geweldig.